Welcome students of HAVO 5, VWO 6. Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6 bij het examen van 2024. Daar. Ja. En e pregunta. De staten hebben twee rechten om een wetgevende macht uit te kunnen voeren. Nós tem dos derechos para exercer el poder legislativo. El poder legislativo significa wetgevende macht. En welke zijn die twee rechten? En hier zo zie je een aantal antwoordmogelijkheden. Daar tot daar, actually. Ja? En dan moeten we eerst naar het boek. Het leerboek, basiskatern, HAVO, VWO, staatsrichting. En je ziet, behalve controlerende, heeft het parlement ook wetgevende bevoegdheden. Ze zorgt met de regering voor de totstandkoming en goedkeuring van de wetten. In de praktijk maakt de regering wetsvoorstellen en legt deze aan de staten voor. Governo também por entregar proyecto de lei sumes. Parlamento também tem poder legislativo. Maar het parlement kan zelf ook met een wetsvoorstel komen. Ja? En we hebben gezien, realización significa totstandkoming en pa aprobación is ter goedkeuring. Pa aprobación, dat noemen we ter goedkeuring. Ja? En parlement heeft ook wetgevende macht, in dit geval. Ja? Als we dit weten en in het boek hebben gezien, en we kijken weer naar de vraag, ze hebben twee rechten om een wetgevende macht uit te kunnen voeren. Wat zijn dan de juiste antwoorden? Dat zijn dan het recht van initiatief en het recht van amendement. Ja, dus als we dat weten, dan zien we dat daar terug het recht van initiatief en het recht van amendement. Papiamento significa amenda. Amend betekent ook wel aanpassen. Hierboven zie je daar een Google resultaat van. Dus ze kunnen een wet maken, een recht van initiatief en ze kunnen een wet, kunnen ze ook aanpassen. En dat noemen we het recht van amendement. They can also adapt a law. Ja? Okay. En hier zie je daarboven nog een keertje, zie je daar de Google vertaling van dat woord. Als je dat hebt gezien allemaal, dan kun je ook de andere filmpjes bekijken. En als je wilt oefenen met de meerkeuzevragen, de combinatievragen en de chronologievragen, dan kun je ook gaan naar SIS. En je kunt de code intypen die je daar ziet, nadat je naar de website SIS bent gegaan. En je kunt daar meer oefenen met dit soort vragen.